Mieke, 1975, je eerste hit. Ja. Waar brak je eigenlijk mee door? Kind zonder moeder. Eind 75, begin 76. Dat was echt de eerste hit. Daarvoor had ik wel wat dingen gedaan, al in België. En had ik met Pierre al eens een keer een duetje gemaakt met Pierre Carter. What a Wonderful World van Louis Armstrong hebben we in het Nederlands gedaan. Maar dat is geen hit geworden en dat bleek te zijn omdat mijn uitspraak niet goed was. Dat hij te Belgisch was. En dat is hij misschien nou nog, weet ik niet. Nou woon je in België in een soort oase van rust. Hoe belangrijk is dat voor een artiest? Als we er maar eens tijd voor hadden om er te zijn. Maar we zijn er nooit. We zijn altijd onderweg. En we wonen daar heel mooi en heel rustig. Maar we hebben zo weinig tijd om ervan te genieten. Dat hebben we eigenlijk niet. Dus dan moeten we dat inplannen. Moeilijk hoor. Dus als je een afspraak maakt, ook zorgen dat je er bent. Willem was bij ons thuis. We hadden gezegd, we spreken af. Maar we bellen nog om definitief af te spreken. Maar Willem stond er en ik was er niet. Want ik had 3 andere afspraken. Dus sorry Willem. Komt wel goed. Volgende keer spreken we met mij af, dan ben ik er niet. Goed? Jij bent er altijd, dat weet ik. En vorige keer dat ik bij Willem was, had hij lekkere taart en allemaal lekkere dingen had hij. Ja, ik schaam me diep. Je hebt weer een heerlijke nieuwe single uit, Boom Bang Bang. Echt een walsplaat. Lijkt me heerlijk om te doen. Dat is ook zalig om te doen. En van dat soort liedjes gaan we er nog heel veel opnemen. En komt in september komt een album. En daar kan ik verder nog niks over zeggen, maar het zijn allemaal gezellige liedjes.